Ja, daar ben ik. Kijk daar! Hallo, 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 hallo mensen. We zijn een beetje aan de late kant. We zijn een beetje aan de late kant. Technische problemen. Het is niet helemaal gegaan zoals we het graag zouden willen zien. Dus dat betekent dat we ook zouden kunnen streamen via TikTok. Dus dat betekent TikTok en YouTube. Allemaal samen. Dat is nog niet wat het kan zijn. Helaas, dat is het gewoon nog niet. Nou, we wachten gewoon rustig af totdat de mensen hier komen. Mocht je zoiets hebben van, maar wacht even, waar is dat spel nou? Het spel is gewoon hier. Het dicté. 20 vragen. Ja, 20 vragen. 10 woorden, 10 zinnen. 10 woorden, 10 ling. Wisten jullie dat? Ik denk dat heel weinig mensen het zouden weten. Dat het Surinaamse woord voor het Surinaamse woord voor zin is lin. Ik wist dat niet. Maar ik was er wel heel benieuwd naar. Want meestal zeggen we gewoon woord toe, zin. We vervangen ook heel veel woorden. Als we daar gewoon in het Nederlands overgaan. Of zelfs in het Surinaams overgaan. In de tussentijd ben ik even aan het controleren of alles goed verloopt hoor. Of ik live ben, of het zichtbaar is. Jawel, het is zichtbaar. In de tussentijd ben ik even aan het controleren of alles goed verloopt hoor. Of ik live ben, of het zichtbaar is. Jawel, het is zichtbaar. Kijk, nou, op YouTube zijn we in ieder geval zichtbaar. Dus het is eventjes wachten totdat de mensen binnenkomen druppelen. Het dicté wordt als volgt gespeeld. Hoe wordt het gespeeld? Nou, het dicté, de meeste mensen weten wel wat een dicté is. Een dicté is een oefening waarbij je dus een aantal zinnen en of woorden krijgt. De bedoeling is dat je jezelf test op datgene wat je dus al weet of hebt geleerd. We hebben allemaal op de basisschool of de middelbare school wel eens een dicté gehad. En het wordt zelfs ook op de Nederlandse buis gespeeld, toch? Wat is het, de grote Nederlandse dicté, zoiets nog? Anyway, we zijn nu hier. En je kon je dus ook aanmelden voor het dicté als je wilde deelnemen. Dat was dus via het formulier op de website. Dus we wachten gewoon even rustig af totdat er mensen bijkomen. We geven rustig de tijd, want we zijn ook wat later begonnen. Dus laten we even 15 minuten de tijd nemen om daar gewoon rustig op te wachten. Voor de mensen die van andere platformen komen of kijken, hartstikke welkom, hartstikke welkom. Dat is ontzettend leuk dat je mee komt kijken. Wat mag je verwachten van deze avond? Deze avond staat dus in het teken van het dicté. Voor de mensen die mij meestal zien op TikTok. Elke woensdag, elke zaterdag wordt dus het spel Kobroki Koni Essi. Die wordt daar gespeeld. Ook om 7:30. Maar wanneer er een dicté is, dan valt de zaterdag eruit. Want dan houden we op de zaterdag het grote dicté. Nou, dat kan je dus verwachten. Ik ga die zinnen niet opnoemen. Ik ga de woorden ook niet opnoemen. Ik ga ze niet oplezen, ga ze niet opnoemen. Maar je krijgt ze wel te horen. Dat zorgt voor wat meer rust. En ik laat het ook meer dan 1 keer horen. Dus je hoort het misschien 2 keer, 3 keer. Om ervoor te zorgen dus dat je er goed naar luistert. Er goed naar luistert. En dus ook de kans krijgt om rustig dat antwoord in te voeren. Let wel. Het is tegen de tijd dat je speelt, hè? Dus voor elke vraag krijg je 45 seconden. En eigenlijk mag ik wel verwachten dat degenen die best wel veel bravoer tonen, lef tonen, vooral als het gaat om de social media platformen, heel veel bravoer en lef tonen, dat het geen punt voor jullie zou moeten zijn om binnen 45 seconden een antwoord te kunnen geven. Nou, het duurt eventjes voordat TikTok zegt, of TikTok, ik denk nog steeds dat ik op TikTok ben. Het duurt eventjes voordat de mensen op YouTube de melding krijgen dat ik live ga. Maar dat gebeurt vanzelf wel. Snap je? Dat gebeurt vanzelf wel. Even kijken. En misschien, ik ga dit even zakken. Zakken het geluid even. Verlagen het geluid even. Even kijken.
Ja, want weet je wat? Het is misschien toch ook wel een goed idee om ook live te gaan. Oei, wie gaat dat? Ook om live te gaan via. Even kijken, doe je mee aan het dicté? Oh, dat is wel vreemd, want hij komt dus wel hier binnen. Nou, dit vind ik dus heel apart. Maar dat komt wel voor een andere keer. Zo. Oké, dus dat betekent de mensen hier op TikTok aan mijn linkerzijde, die kijken van deze zijde mee. En de mensen die op YouTube zijn, jullie mogen meedoen aan, aan het spel. Maar je mag eigenlijk alleen maar meedoen als je je dus ook hebt ingeschreven voor het dicté. Ja? Dus elke keer aan het eind van de maand heb je de mogelijkheid om mee te kunnen doen aan het dicté. Als het goed is, geldt voor de mensen die op TikTok zijn, als je superfan bent, dan kan je een reactie leveren. Ja, dus ik weet, ik verschijn nu, maar dat betekent dus niet dat we Gebroken Yukoni Essie gaan spelen. Hallo, hallo, hallo mensen op TikTok. Hier de mensen op YouTube. Het spel, dus het dicté, doe je mee aan het dicté. Dat wordt dus gespeeld op YouTube. Dus ik ben op 2 platformen tegelijkertijd nu aan het praten. Multitasking. Multitasking! Hey! Ik hoop dat het de volgende keer echt goed gaat. Ik hoop echt dat het gaat zoals ik het zou willen. En dat we gewoon vanaf 1 platform op TikTok en ook op YouTube terecht kunnen komen. Ja? Dus die mensen op TikTok, luister. Luister goed. Als het goed is, dan kan je alleen maar dus iets in de chat vermelden als je een superfan bent. Het heeft ermee te maken dat we hier de dicté houden. Ja? Daarom. Dus het is net wat andere spelregels. Ik ga ook even checken op TikTok hoe het daar verloopt. Is het allemaal goed verstaanbaar? Kunnen jullie me goed zien? Kom ik even jaren. Eens even horen. Ja, precies. En je ziet het ook beneden alleen voor de superfans. Dankjewel voor de likes, dankjewel voor de hartjes. Ontzettend belangrijk, ontzettend nodig om ervoor te zorgen dat alles natuurlijk gepusht wordt. Dankjewel. Wat jullie wel kunnen doen, dit kan wel. Kijk je mee via TikTok, dan heb je wel de mogelijkheid om gewoon even een papier en een pen. Kijk, je zit aan mijn bureau. Ik heb altijd dit soort dingen bij me. Ja, dan pak je een papier en een pen en dan speel je op zo'n manier mee. Ja, superfans, voor de mensen die niet weten wat het is. Een superfan is iemand die zich aanmeldt voor de maandelijkse inschrijving op het platform, hier op TikTok. Dat betekent dus dat je superfan bent. Je krijgt hele leuke perks. Dat betekent dat je bijvoorbeeld mini-lesjes krijgt. Je kan bijvoorbeeld ook in de chat komen. Is niet altijd, niet elke live is voor superfans. Maar met dit soort lives, zoals met bijvoorbeeld het dicté, waar mensen dus echt inschrijven en waar het op YouTube gaan houden, dan is het wel logisch dat we dan gewoon de superfans hierbij hebben. En dan mag je dus, weet je, stickers gebruiken, je mag commentaar leveren, je bent onderdeel van de club, van de Spang Tori Academy Club. Morgen is er sowieso een superfan, hè? Dus mensen die op YouTube kijken en de mensen die hier op TikTok zijn, morgen is er sowieso een superfan live. Want dat betekent dat ik even een onderdeel vanuit de lessen pak. En die gaan we dan bespreken. En het is ook heel mooi voor mensen die zeggen van, ja, je praat wel steeds over dat abonnement, maar ik heb nog steeds niet echt een idee van wat dat is. Dan moet je sowieso morgen komen. Dus we gaan morgen vroeg beginnen. 11 uur. 11 uur. 11 uur 's ochtends. Ik weet dat het is zondag. De meeste mensen willen lekker uitslapen. Maar dan hebben we een Sprangtori spreekuurtje. En waar we het dan over gaan hebben, dat zie je dan morgen wel. Ja, dan pak ik een onderdeel. Ik denk dat ik ga praten over, wat misschien wel goed is. Ik denk dat ik ga praten over het laatste les die nu is uitgegeven in het abonnement. En dat gaat over eten en drinken. Het gaat over eten en drinken. Dus wat we gaan doen is dat we een aantal standaardwoordjes misschien gaan bespreken. Wat standaard zinnetjes. En misschien gaan we ook even oefenen met het vervoegen van werkwoorden. Het lijkt me een ontzettend leuk idee om dat te doen. Dus als je zegt van ja, ik wil meedoen. Luister, opstaan.
Ik kan niet zien of je in je pyjama zit. Boeit ook niet of je vanuit je bed aan het kijken bent of vanuit de luie stoel. Dat maakt allemaal niet uit. Neem een kopje thee, neem een kopje koffie. Zet die kinderen erbij, want het is kindervriendelijk. Het is een zondagochtend, dus je kan de kinderen lekker ermee een beetje bezighouden. Voor de mensen die naar de kerk toe gaan, weet je, ik ga niet naar de kerk, maar voor de mensen die naar de kerk toe gaan, dan kom je weer op tijd weer terug, denk ik. Denk ik. Maar ontzettend leuk moment. Nogmaals, superfan betekent dat je voor een kleiner bedrag, ik dacht iets van $9 something, weet je, een enkele centen. Dan doe je daar dus aan mee. Zeg je van, ik wil via YouTube kijken. Ga dan naar YouTube toe. Ja, dan ga je lekker daar naar YouTube toe. Dankjewel voor de hartjes. Oh my god, dat doet me zoveel goed. Dat doet me zoveel goed, goed, goed. En als je zegt zo van, nou, ik wil nog even meekijken hoor. Ik snap het. Ik snap het. Ik snap het. Het is heel Hollands. Hoe Surinaams we ook denken dat we zijn, het is ontzettend Hollands van ons om dat te willen doen. Dan kijk je gewoon even mee, ja? Maar wil je meepraten in de chat? Dat geldt voor de mensen hier op YouTube, TikTok. Dan word je een superfan. Ja? Dan word je een superfan. En dan kan je lekker meebabbelen. Ja? Goed. Wij gaan gewoon beginnen met het spel. Dus ik ga mezelf hier op YouTube klein maken. Ja? Even kijken. Gaat dat ook weer in zijn werk? Ja. Kijk, hier maak ik me helemaal klein. Je hebt nog de mogelijkheid om in te kunnen schrijven, om mee te kunnen doen. Inschrijven niet meer, maar zeg je van, ik wil maar meedoen. Ja, je kan meedoen. Maar alleen de mensen die hebben ingeschreven, die hebben dan de mogelijkheid om de goodie bag te kunnen winnen. Ja? Dus ben je het vergeten of had je zoiets van, oh, ik zie dat je live bent, maar ik ben eigenlijk een beetje laat. Waarom? Ik ben er nu. Ja? Nou, het is 8:03. We gaan gewoon beginnen. Ja? Dus mensen op TikTok, luister mee. Je kan meetypen en meechatten als je superfan bent. Voor alle andere mensen, heel veel plezier met het meekijken. We gaan gewoon beginnen. Het is tijd. Dan hoop ik dat jullie het wel kunnen verstaan, want ik ga het niet opnoemen. Het wordt namelijk opgelezen. Dus ik ga het niet opnoemen. En dank je voor de likes. Eens even kijken. Oké, ik keek eventjes, ik dacht van, volgens mij mitron is, mi bevries. Oké. Nou, jullie weten al hoe het ongeveer gaat, toch? De mensen van TikTok, die weten al hoe het gaat. Die horen dit geluidje. Dat moet zo doen. Juist. Luister goed mee. Als je mee wil spelen voor jezelf en je hebt zoiets van, ik heb er nog nooit gezien, nog nooit gehoord. Pak een pen. Tik een schriefje, Markie. Tik een pen. Die gaat er vandoor. En je neemt een klapblokje. Zo. Dicté. Ja? Nou, nogmaals. Disi nou een dicté abra atomo. Dit is een dicté over het taal. Je ook kies een woord toe, nanga wang ling. Dus je kiest 10 woorden toe, nanga 10 ling. Dus 10 woorden, 10 zinnen. Ade prinspari fu arki, boom, sa auma etaki. Het is belangrijk dat je luistert naar wat die dame heeft te zeggen. En je kan potti je antwoord toe. Tap alarm presie. Dus jij kan je antwoord hier geven op de website. Op de website, people. Ja. En natuurlijk, heel belangrijk voordat ik doorga. In de tussentijd dan plaats ik hier even de QR-code. Dus die mensen zeggen van, wacht even, kan mee? Ja, maar dan moet je naar YouTube gaan, hè. Dus je hebt nu de tijd. Als je zegt van, ik wil meedoen. Pak een extra telefoon, pak een tablet. Ga op je smart tv, want velen van jullie hebben smart tv. Je kan dus nog meedoen. De QR-code staat nu op het scherm. Hij staat nu op het scherm. Dan kan je hem dus scannen. Als je een code moet invoeren. 270129. Je kan alleen maar in de chat meedoen op TikTok als je een superfan bent. Ja? Je moet een superfan zijn. Dit zijn van die speciale dingen, van die speciale momenten.
Ano kan dit gratis toch? Ano dit voor gratis en voor niks toch? Nou, dat kan toch niet? Maar hier staat de QR-code. Dus ga je, als je zegt, van, ik heb nog een telefoon, ik wil meedoen. Ik geef je nog eventjes 30 seconden. Ik tel in mijn hoofd. We zijn nu op 20. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Konshataman. We gaan het nu sluiten. Eerste zin, luister goed. Abacabana, sweetiere. Abacabana, sweetiere. De zin die je moet opschrijven, abacabana, sweetiere, die moet je opschrijven. Ik ga het geluid hier bij mij ietsje harder zetten. Ja, ik zet hem bij mij luider. Abacabana, sweetiere. Dus jullie horen hem ook. De mensen die vanuit YouTube kijken, die horen hem ook. Nog 9 seconden om het voor jezelf op te schrijven. De mensen op YouTube, jullie kunnen het ook vermelden en doe je mee. Dan zet je het natuurlijk in het veld. Gaan we door naar de volgende vraag. Luister goed. Aboriman, emeki, wan bigi patu. Aboriman emeki wan bigi patu. Aboriman, emeki, wan bigi patu. Jullie moeten dat opschrijven. Hoe schrijf je dat op? Hoe schrijf je die zin op? Pak een papier en een pen. Je hebt nog 20 seconden. Aboriman, emeki, wan bigi patu. Aboriman emeki wan bigi patu. Plingelingelingelingeling. En er is natuurlijk wat vertraging tussen YouTube, TikTok. Jullie kijken echt gelijk live mee, dus jullie horen het eerder, ietsje eerder. Mensen op YouTube krijgen het wat later te horen. Krijgen ietsje later te horen. Er zit een vertraging in. Ja. Zin 3. Johan, etan 5 jaar naar Amsterdam ba. Johan etang 5 jaar naar Amsterdam kaba. Of ba. Sommige mensen spreken die K niet uit. Nog een keer. Johan, etan 5 jaar naar Amsterdam ba. Nog Johan, etan 5 jaar naar Amsterdam ba. Hoe schrijf je die zin? Pak een pen, neem je papier, schrijf het voor jezelf op. Pling, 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 pling. En hier ga ik dus niet aan jullie vertellen hoe je het schrijft, hè? Ik ga niks zeggen. Dit is een dicté. Het is een dicté. Voor degenen die ietsje later zijn binnengekomen, hier is nog de QR-code. Als je meekijkt via TikTok en zegt van, normaal, ik wil toch een keer eventjes meedoen, gewoon even mee intypen en dat soort dingen. De QR-code is nu zichtbaar op het scherm. Ja? Dus dan kan je via YouTube meedoen. Heb je een extra telefoon? Heb je ergens een tablet liggen waar je bijna nooit naar omkijkt? Kotekamang. Ja, neem het. Heb je je laptop en je kijkt, kan het ook. Kijk je via de Smart TV, heb je ook mogelijkheid om te doen. Ik geef nog 10 seconden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Even kijken. Johan eet Die hebben we gehad. Gaan we nu naar zin 4. Johanna nolobi ajerpesi supu. Johanna nolobi ajerpesi supu. Itawalesi. Johanna nolobi ajerpesi supu. Johanna nolobi ajerpesi supu. Mensen op TikTok, alleen als je superfan bent, dan kan je inderdaad deelnemen aan de chats. Want het is een dicté en je kon je daarvoor inschrijven. Dus dat betekent dat alleen maar via dicté ik antwoorden wil zien. Of je bent een superfan en dan kan je de antwoorden doorgeven. Oké, dat was zin 4. We gaan naar zin nummer 5. Lin nummer 5. Luister goed. Mi beri en makon beri. Is een order. Mi beri en makon beri. Voor de mensen die meekijken via YouTube. Wat wordt er gezegd? Mi beri en makon beri. Vier seconden. En we gaan door naar zin 6. Luisteren. Mi brada nana mipching sisa waka kon. Mi brada nanga mipching sisa waka kong. Dat is de zin. Nogmaals. Mi brada nana mipching sisa waka kon. Hoe schrijf je dat? Plaats het op je papier. Plaats het op je papier. Voor de mensen die meekijken via YouTube. Hoe schrijf je dat? Ja, hoe schrijf je dat? Hoe schrijf je dat? Ja. Ik ben benieuwd hoe je dat schrijft. Ik ben benieuwd hoe je dat schrijft. We gaan door naar zin 7. Mi ma koti ma watramelum. Ik wil ook wel een stukje. Laten we nog een keer doen. Mi ma koti ma watramelum. Mi ma koti wan watra mulum. Hoe schrijf je dat? Hoe schrijf je die zin correct op? Hoe schrijf je hem correct op? Mi ma koti ma watramelum. Mi ma koti wan watra mulum. Zin 8. Pak je pen, pak je papier. Als je zegt van man, ik wil meespelen, ik wil antwoord geven, dan ga je naar YouTube toe. Volg ons gelijk ook op YouTube. Ja, volg ons daar ook gelijk. Gelijk op die volgknop klikken. Ondrofeni na basi. Ondrofeni na basi. Ondrofeni na basi. Ondrofeni na basi.
Hoe schrijf je die zin op? Zin nummer 9. You know, e contegi me, Sami mus fudo. You know, e contegi me, Sami mus fudo. You know, e contegi me, Sami mus fudo. Hoe schrijf je dat op? You know, e contegi me, Sami mus fudo. Zin 10. You ogo na awoyo tide. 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 Hoe schrijf je dat correct op? Pak je pen, pak je papier. Schrijf het daarop. You ogo na awoyo tide. You ogo na awoyo tide. Oké, nu hebben we 10 zinnen gehad. We gaan nu overschakelen naar woorden. Dus nu krijg je 10 woorden, hele woorden, die je volledig moet kunnen opschrijven en correct moet kunnen opschrijven. Woord nummer 1. Brede buba. Brede buba. Brede buba. Brede buba. Brede buba. Hoe schrijf je dat? Brede buba. Hoe schrijf je dit woord? Woord nummer 2. Bruya bruya. Bruya bruya. Broeia, broeia. Bruya bruya. Então, olha esse. Bruya bruya. Broeia, broeia. Bruya bruya. Woord nummer 3. Signoro mang. Signoro mang. Vignoromang. Vignoromang. Signoro mang. Signoro mang. Vignoromang. Hoe schrijf je dat woord? Hoe schrijf je dat op? Hoe spel je het? 1 woord. Vignoromang. Signoro mang. Vignoromang. Ik ben benieuwd of jullie ook weten wat dat is. Weten jullie wat een vignoro is? Ik ben benieuwd.
Ha, ik ben benieuwd. Gaan we door. Jerpesi. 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 Hoe schrijf je dat? Schrijf het voor jezelf op. Jerpesi. Je gaat naar buiten, je gaat naar de toko en je vraagt om een zakje jerpesi. Hoe schrijf je dat? Jerpesi. Jerpesi. Volgende woord, nummer 5. Goed luisteren. Jinjabiri. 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 Wie houdt er niet van jinjabiri? Ik wel hoor. Jinjabiri. Hoe schrijf je het woord? Hoe spel je dat? Jinjabiri. Woord nummer 6. Kanti. Hey. Makkelijker dan dat kan niet. Kanti. Kanti. Hoe schrijf je het? Kanti. Kanti. Kan je schrijven, man? Kanti. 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 Woord nummer 7. Kwakori. Kwakori. Korkori. Kwakori. Korkori. Ik sprak er even doorheen. Maar het woord is, Kwakori. hoe schrijf je dat? Van je schrijving. Kwakori. Mensen op TikTok, heb je je pen en papier bij de hand? Hoe schrijf je dat woord? Korkori. Nummertje 8. Lemchi. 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 Hoe schrijf je het? Lemchi. Lemchi. Lingelingelingeling. 2 te gaan. Osoforu. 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 Alle woorden, 1 woord. 1 woord, hè? Dus je weet al, je moet het niet uit elkaar gaan schrijven. Ik geef al een hint, wat eigenlijk niet mag, maar... Osoforu. Osoforu. Osoforu.
Hoe schrijf je dit? Osoforu. Laatste woord. Ja, laatste woord. Goed luisteren. Hoe je het schrijft of spelt. Pai. Pai. Dat is wel heel makkelijk toch? Pai. Pai. Voor de mensen die via TikTok kijken, ik kan alleen maar antwoord geven als je een superfan bent. Een superfan. Niet zomaar een fan, een superfan. Pai. Pai. En als je zoiets zegt van ik wil toch antwoord geven, schrijf het op. Of je had naar YouTube moeten komen. Je had naar YouTube moeten komen. Plinge, linge, linge, ling. Het is voorbij. Voorbij. Kom ik misreven biegen zodat jullie mij zichtbaar zien hier op het scherm. Dit is voor de mensen hier op YouTube. Dit is voor de mensen hier op TikTok. Dat was het dicté. Ik weet dat het voor TikTok heel anders is. Want normaal gesproken is het heel bruisend en bubbelend hier in de chat bij TikTok. Ja, heel bruisend en bubbelend. Maar nu niet. En dat heeft ermee te maken, zoals ik aan het begin zei. We hebben dus de super... Ik kan het eigenlijk noemen een superchat. Het is net zoiets als met TikTok. Heb je ook een soort van superchats. Ja? Bepaalde lives, bepaalde uitzendingen zullen dus alleen maar beschikbaar zijn als je dus een superfan bent. Je kan dus iets invoeren. Of de hele live is alleen maar voor superfans. Ja, dat is dan op TikTok. YouTube zijn we nog niet zo ver. Facebook zijn we ook nog niet zo ver. Maar ja, er komt natuurlijk speciale content aan. En er is ook hele speciale content. Tenminste, dat vind ik wel. Ik vind dat wel. Ik wil iedereen ontzettend veel bedanken die hebben meegedaan. Als dit de eerste keer was dat je hebt meegekeken, ontzettend top. Blijf ook meekijken. Volg ons op alle social media platforms. Maar belangrijker nog, neem een abonnement op de website van Spanktori Academy. www.spanktoriacademy.com. Daar kan je namelijk een abonnement nemen. En die is ook beschikbaar voor kids. Juist, die is ook beschikbaar voor kids. Ja? Het abonnement is een basisabonnement. Wat betekent dat? Je leert dus op basisniveau de Surinaamse taal. Komen dus 3 onderdelen. Lezen, luisteren, vocabulaire, grammatica en spelling. 3 modules die allemaal een stukje theorie geven. Daarbij krijg je dicté, je krijgt de luisteroefening, schrijfopdracht, oefeningen. Volop dingen om mee te kunnen werken en te oefenen. En zodra je dus in het abonnement zit, dan heb je gewoon volledig toegang tot alle lessen. Hè? Dus je kan vrij schaatsen over het gehele abonnement. Geldt ook trouwens voor de kids. Voor een tientje per maand kunnen de kids ermee aan meedoen. Voor 2 tientjes per maand kunnen volwassenen daaraan meedoen. En je mag teruggaan, je mag vooruit gaan. Het maakt allemaal niet uit. Het is 24 uur per dag is het beschikbaar voor jullie om daaraan mee te kunnen doen. Ja? Dus houd het niet alleen maar bij de woordjes. Ga niet alleen maar bij jezelf zitten denken van ja, nou, ik weet het niet. Je weet het helemaal zeker zodra je meedoet. Ja? Voor de kids is er altijd 7 dagen proeftijd, hè? Dus dat betekent dat je 7 dagen de proeftijd hebt, om gewoon, volgens mij 7 dagen of 14. Hou me te goede, maar er is een proeftijd waar je dus eventjes tussenin kan gaan snuffelen om te zien hoe het eruit ziet. Als je zegt, ik wil een proefles nemen, dan neem je een proefles. Dan schrijf je je in als nieuwslezer, als nieuwsabonnee. En dan krijg je een proefles binnen zo'n 5, 10 minuutjes. Krijg je daar eentje toegestuurd. En dan kan je zien hoe het er van binnen uitziet. Weet wel, de lessen zijn niet allemaal hetzelfde. Het bouwt zich op. Dus het is accumulatief. Hoe meer lessen je gaat leren, hoe meer erbij komt en ook hoe meer oefeningetjes erbij komen. Vanaf les 5, dan wordt het ook ietsje moeilijker. Maar nog steeds basisniveau. En dat is om ervoor te zorgen dat je dan wordt getraind om de dingen te doen. De aankomende les, want dan zitten we nu bij les 10... Dus de lessen 10, lessen 11 en lessen 12 worden resume-lessen. Dus dat betekent dat je heel veel oefeningen nu gaat krijgen om jezelf te testen. En dat gaat niet op de wijze zijn waar men nu al mee bezig is in de Google Classroom.
waar je eigenlijk gewoon los de oefeningen kan doen. Er wordt nog niet echt gepusht om nog volgens de regels echt oefeningen te doen of dat je een cijfer krijgt. Maar de komende lessen, 10, 11, 12, gaat het juist wel gebeuren. Waarom? Dat is om ervoor te zorgen dat je jezelf ook gaat afvragen, weet ik het ook wel helemaal goed? Kan ik het ook wel goed als er eigenlijk geen stok achter de deur zit? Ja? En dan ga je wel een score krijgen. Dus die komt er zeker weten aan. Zekerste weten komt die eraan. Dus ik wil jullie allemaal zeker aansporen om daaraan mee te doen. Laatst hadden we een actie aan het begin van het jaar waarbij je dus voor 30 dagen volledige toegang had, gratis toegang had, een soort van proefmaand in het volwassenenpakket. Nou, dat is er nu niet. Voor de kids is er wel voor 7 dagen. Dus ik kan me voorstellen als je een neefje, nichtje hebt, je bent een oom, tante, of je hebt gewoon een broertje, zusje en je wil die graag ook mee laten komen in de Surinaamse taal. Of mams en paps, oma's, opa's. Ja, zeker beschikbaar. Het is tussen 0 en 13 jaar oud. Dat betekent dus ook dat de verschillende onderdelen verschillende leeftijdscategorieën hebben. Dus niet alles is tussen 0 en 13 jaar oud. Elk onderdeel heeft zijn eigen leeftijdscategorie. Voor de volwassenen, basisniveau, nou, laten we zeggen vanaf de 13, 14 jaar. Het is belangrijk dat je het natuurlijk gewoon wel leuk vindt om zelfstandig te leren, want je leert online. Je leert online. Ja? De begeleiding is daar. Het is hartstikke goed. Ja, de knopjes werken nu ook waar ze moeten werken. Dus je hebt volledig mogelijkheid om daar ook gewoon lekker zelfstandig mee aan de slag te kunnen gaan. En dat ook te kunnen doen. Wat we in ieder geval sowieso gaan doen, is dat er voor de abonnees, luister goed, voor de abonnees is er een mogelijkheid om maandelijks mee te kunnen doen aan de groepsmomenten. Dus dat betekent 1 dag in de maand. Dan kan je even binnenkomen lopen, je bent abonnee, het is gewoon gratis. En dan kan je vragen stellen. Hey, ik had hier een vraag over, ik heb een beetje moeite met dit. Of hier heb ik een vraag over, ik heb hier een beetje moeite mee. Of voor mij is het nog steeds een beetje moeilijk om de spraak, het spreken te kunnen doen. Hoe moet dat nou precies? Ja? En let ook op, het is belangrijk dat je de website in de gaten gaat houden, want we gaan ook contactmomenten hebben. Dus dat betekent het fysieke les. Het is niet hetzelfde als het het abonnement. Alles is namelijk gebaseerd op het abonnement. Maar vanuit het abonnement gaan we wel oefeningen eruit halen waarmee jullie daarmee te maken krijgen. Dus dat betekent spraak, schrijven, lezen. En het is dus een voorloper van het abonnement. Om je daarvoor warm te maken, maar ook om van die contactmomenten te hebben waarbij je echt interactief, praktisch daarmee aan de slag gaat. Dus we gaan niet hier zitten en droogstof. Ik ga je niet een papiertje geven zo van, Aida, lees Sade in Nabuku. Lees maar op. Weet je? Nee. We gaan oefeningen doen waarbij ik je bijvoorbeeld ga vragen, luister naar de zin. Hoe schrijf je dat? Schrijf het voor jezelf op. Wat heb je opgeschreven? Wat is het antwoord? Hier is een werkwoord. Ga dit vervoegen. Ik wil dat je het vervoegt naar verleden tijd. Ik wil dat je het vervoegt naar toekomstige tijd. Dat soort dingen gaan we doen. Jullie gaan 2 aan 2 bij elkaar zitten. Heb een gesprek met elkaar. Hier is een stukje tekst. Ik wil dat je dat gaat vertalen naar het Surinaams. Geef dat aan mij mee en ik zie jullie de volgende week. En dan ga ik het nakijken. Dan krijg je het terug. Of je moet het intypen online. En dan krijg je het terug. Dus dan wordt het interactief. Je wordt erin gegooid. Ja? Want het is één ding natuurlijk om allemaal woordjes te gaan leren en zinnen te gaan leren. Wat ook wel belangrijk is, dat krijg je zeker in de abonnementen. Er is vrij spel daarvoor, echt waar. Je krijgt voldoende. Ik denk dat elke les wel tussen de rond de 100 en 150 woordjes heeft. En dat verschilt per les. Dus je kan me niet zeggen dat je niet voldoende woordjes krijgt. Wat ook fijn is aan de lessen, is dat er vaak teruggehaald wordt naar voorgaande lessen. Waarom? Om het in te peperen, in te stampen. Ja, om ervoor te zorgen dat je er echt grip op begint te krijgen. En niet er doorheen jast voor jezelf van, oh ja, ik heb het wel gezien, ja, ik denk wel dat ik het een beetje kan. Nee. Anoja. Ja. Anoja. En voor degenen die niet weten wat dat betekent, anoja, het is niet hier. Dus hou de website de komende tijd in de gaten. We gaan in februari, dus we beginnen met die contactmomenten. Dat betekent dus,
Ik denk dat ik het ga noemen Comacandra. Ja, Comacandra. Dan ga je dus daaraan meedoen. Het is niet gratis. Dat sowieso niet. Maar het is wel leuk. Toch? Het is wel leuk. Het is ook leuk om dan buiten datgene wat je al bekend mee bent, of waar je eigenlijk mee bekend wil worden, om dan gewoon even lekker bij elkaar te zitten. En ook net als met andere mensen die misschien daar een beetje moeite mee hebben, of misschien beter daarin zijn, of misschien niet zo goed erin zijn, om dan met elkaar actief daarin te gaan zitten. Want ik denk dat dat net zo lang belangrijk is. Maar let wel, wil je meer over het materiaal weten, echt de diepte ingaan, dan is het dus ook verstandig om een abonnement af te nemen. Is €20 per maand. En alles komt daar eigenlijk uit. Dus ik neem eigenlijk beetjes eruit, zodat jij daarmee kan oefenen. Wil je daar dieper op ingaan, dan ga je echt het abonnement in. Dus het abonnement is altijd de basis. Altijd de basis. Altijd de basis. Daar zit het meeste informatie in. Toch? Zo. Dus dat is in ieder geval over het basisabonnement. We gaan een soort van Comacandra. Hou de website in de gaten. We beginnen voor nu nog even alleen in Amsterdam. En vanzelf komen we wel in de andere steden zoals Rotterdam en Den Haag, weet je. Aga, we komen dan naar Ali. We komen in Roffa. Dan komen we in Tilburg misschien. We komen in Eindhoven misschien. Misschien zelfs helemaal in Arnhem en Groningen. Snap je? Maar laten we eerst gewoon bij het begin beginnen. We beginnen gewoon lekker in Amsterdam. Damsko. Voor de meeste mensen Damsko. En ik laat jullie vroegtijdig weten. Want het is natuurlijk niet leuk om last minute daarachter te komen. Ik laat jullie dat vroegtijdig weten. Nogmaals, voor de kids is er dus ook een abonnement, hè? Een tientje per maand. Dan kunnen ze vrij schaatsen in het abonnement. Lezen, schrijven, verhaaltjes, spelletjes. Zitten er allemaal in. Die zitten er allemaal in. Oké? Voor de mensen die morgen op TikTok aanwezig willen zijn, weet wel, je moet een superfan zijn, want we gaan even lekker praten over een aantal zaken wat betreft grammatica en spelling onder het thema eten en drinken. Dus daar gaan we in verder. Dus ben jij hier op YouTube en je zegt van ja, maar ik wil ook meedoen, ga naar TikTok toe. Spanktory Academy, daar kan je ons vinden. Become a superfan. Ik ging helemaal in het Engels al over. Become a superfan. Word een superfan. Ja, word een superfan. Volgens mij is het niet eens een tientje per maand. Iets van €9 zoveel. Want dat zorgt er ook voor dat ik dit kan blijven doen met de energie en de materiaal die jullie daarvoor nodig hebben. Ja, dan blijft het ook leuk van mijn zijde. Het blijft ook leuk van jullie zijde. Alright? Good. Dan heb ik genoeg gesproken. Het is wat? 8:30 geweest. Dat is mijn tijd. Ja, het is tijd om te gaan. Motaka Josie, mensen van TikTok, Motaka Josie. Ik zie jullie morgen 11 uur stipt. Alle superfans. Wie een superfan worden en je weet het nog niet zeker. Slaap er even een nachtje over. Dan zie ik je morgen om 11 uur. Ja? 11 o'clock. Mensen hier op YouTube. Ben je nog geen fan? Kijk je mee en zeg van yo. Ik wil ook hier op TikTok iets leren. Ga naar TikTok toe. Ja? Dan ga je daar naartoe. En volg ons op alle social media platforms. Ga je proefles halen. Ja? Woteka proefles. Wees een abonnee. En als je zegt van ik wil mijn kind even vrij laten schaatsen voor de komende 7 of 14 dagen. Ik weet het niet meer precies uit mijn hoofd. In ieder geval, er is een proeftijd. Kan je dat ook doen, hè? Dus allemaal op de website terug te vinden. Ciao, ciao. Dankjewel. Dankjewel voor de lobby hier bij TikTok. Ook hier voor de mensen die de lobby hebben gegeven op YouTube. Thank you so much. See ya. Bye bye. Bye bye. Nee. My God.